We zijn hier bij het Spaanse consulaat met mijn nieuwe microfoon. We gaan proberen een NIE-nummer te verkrijgen. We hebben als het goed is alle formulieren goed ingevuld en uitgeprint. Kopieën gemaakt van paspoorten, nieuwe pasfoto's laten maken. Dus ik ben benieuwd hoe het hier gaat, of dat ze überhaupt Nederlands spreken of Spaans of Engels. Dus we gaan het zien. We hebben over 5 minuten een afspraak. We hebben een NIE-nummer. Althans, Dat denken we. dat denken we. Als het goed is, binnen 4 of 5 weken krijgen we dan per e-mail. 5 dagen. 5 dagen? 4, 5 weken? Ja, 4, 5 weken. 2 weken. Maar dit viel in ieder geval echt reuze mee. Ik vond het eigenlijk wel een beetje spannend, want we wisten niet dat ze Engels of Spaans gingen praten. Maar ze sprak gewoon Nederlands. Nederlands, pasfoto's waren helemaal niet nodig. We hebben veel te veel papieren van tevoren. In Spanje, toen we een huis wilden gaan kopen, hadden we via de advocaat, die had heel snel een afspraak geregeld met een andere advocaat. Die moest ons melden in Malaga en het zou €250 per persoon gaan kosten. En dan moesten we ons bij het politiebureau melden en dan zou er een advocaat staan om ons te helpen. Dus dat zou €500 kosten. En toen hadden we zoiets van, ja, het voelt niet helemaal goed. Nee. Dus toen had Jessica gelukkig een afspraak gemaakt bij het consulaat hier in Amsterdam, in Nederland. Moet je wel vroeg bij zijn. Er zit een wachttijd van ongeveer 3 maanden. Maar dus ik had het in november al gedaan. Gewoon als backup plan eigenlijk. Ja, dus de afspraak die stond al. Dus we hadden het ticket geboekt. Nou, voor die €500 kunnen we 2 keer op en neer vliegen naar Nederland. En dan kunnen we tenminste ook nog onze familie even zien. En nu kost het €9,85 per persoon. We konden gewoon met de pin betalen. En het viel echt reuze mee. Ze stelde geen vragen. Als het goed is hebben we binnen een paar dagen of een paar weken hebben we ons NIE-nummer per e-mail. Dus kunnen we stappen gaan zetten. Na onze afspraak in Amsterdam kregen we beiden een flinke griep. Gelukkig hadden we nog een paar dagen samen met onze familie in Nederland voordat we weer terugvlogen naar Spanje. Terug naar de camping waar we de afgelopen maanden hebben overwinterd. Maar dit keer niet voor lang. We willen doorreizen met de caravan richting Córdoba. Maar eerst nog even een korte impressie van onze afgelopen tijd hier op camping Los Escudos. Survive. It's more than just breathing and staying alive. All that I feel is a fire inside. I have outrun it. It's a new dawn, it's a new day. Some things are different, but nothing has changed. Still got my number, still got my name. Tell everybody I'm back in the game. This is my time, faster than ever, hungry and I'm going to come back and take what is mine, bigger and better. It's a new dawn, it's a new day. Some things are different, but nothing has changed. Still got my number, still got my name. Tell everybody I'm back in the game. Cut to the chase. I ain't somebody who stays in one place. Ready to go, I'm coming to play. You better know I still got something to say. It's a new dawn, it's a new day. Some things are different, but nothing has changed. Still got my number, still got my name. Tell everybody I'm back in the game. Go on and
Zoals je ziet zijn we weer terug bij de caravan op de camping in de buurt van Córdoba. En zoals je net hebt kunnen zien hebben we een huis bezichtigd. Hier 3 kwartiertjes vandaan. 3 kwartiertjes rijden en Ja. in een supermooie groene omgeving. Ja, bij Andújar. Ja, we zaten 10 minuten van de winkels vandaan, maar wel echt gelijk in de natuur. Dus het was wel een goede combinatie van die twee. Dit was eigenlijk een ander type huis. Normaal keken we naar een soort kiphokken en schuren en dit was echt een huis wat af was. Het zwembad was echt heel netjes en in orde. Waarvan we eigenlijk ook te horen kregen van de eigenaren dat je er nu geen licentie meer voor krijgt in het gebied waar ze nu wonen. Nee. Het is altijd de vraag of dat dan ook nog weer zo is. Maar En je hebt ook geen waterrestricties, want omdat ze een eigen put hebben mag je hem dus gewoon vullen het hele jaar door. Wisten we ook niet. De watertank zag er netjes uit, de waterput zag er netjes uit, de elektra was vernieuwd. eigenlijk op papier klopte het hele plaatje, moet ik heel eerlijk zeggen. Behalve, Maar, er komt een maar. Ja, het stuk grond was maar 7000 meter grond. Dat is natuurlijk hartstikke veel, maar... Bizar veel, maar niet met de ideeën die wij hebben, in Nee. ieder geval. En het was ook best wel een beetje steil, een beetje glooiend, dus niet alles was bruikbaar. Eigenlijk waren we best wel enthousiast, maar Ja. we voelden niet dat we hier Dat gelijk kriebeltje. wilden wonen. Maar ik schrijf hem ook niet helemaal af. Totaal niet. Nee, we gaan de komende tijd nog lekker veel huizen bezichtigen. Ja, het was wel het meest affe huis wat we tot nu toe hebben gezien. Absoluut. En hij kost €230.000. Ja. Dus dat is ook wel serieus geld. Maar vergeleken met Nederland bizar wat je hier allemaal hebt voor dat geld. Ja. Want het huis was 110 vierkante meter, 7000 meter grond, zwembad erbij. En naast die 110 vierkante meter was er onder het zwembad nog een soort van ruimte van 40 vierkante meter Ja. ongeveer. En dat zouden wij dan omtoveren tot een paleisje. Gastenverblijf. Ja, gasten waar familie over kan komen. Of voor de verhuur. Ja. Dus het had wel potentie. We gaan het even open houden, denk ik. Ja, nou, die ciao. die mensen gaan deze vlog ook bekijken, dus we moeten wel doen dat nog een En die beetje... praten toch in Nederlands. Oh nee. Ze waren wel heel Oh, aardig. heel aardig. Ja. Nacho en Macarena. Macarena. Zoiets. Ja, nee, dat was het. We staan hier dus ook een 20 minuten van Córdoba af. Daar zijn we gisteren geweest. Ja, echt wel een hele leuke stad, waren we ook al een keer eerder geweest. Gezellig, lekker gegeten. Dus de omgeving is eigenlijk wel verrassend positief. Nou, weet je wat grappig is? Aan de ene kant van de berg is het een soort van door en Plat. plat. En dan sla je af. In ons geval naar rechts. Of naar links als je van de andere kant komt. En dan ga je een soort van de bergen in. En daar is het wel echt heel erg Ja. mooi. Dus echt binnen een kilometer zit er echt Ja. mega verschil. Dus Ja. dat is wel grappig En om... heel mooi, heel groen. Echt. We willen ook de komende weken verder gaan verkennen tot aan Sevilla. Ja. Daar komt de zon, maar ze voorspellen ook wat regen. Dus we zoeken een camping een beetje in de buurt van de stad. Ja. Zodat we wel ook wat leuks kunnen doen als het regent. Ja. We blijven nog even een dag hier en dan gaan we weer Ja. door naar de volgende camping. Waar staat ons huis, denk je? Ik denk in Portugal. Nou, we weten de volgende bestemming.